Welkom allereerst. Leuk dat je me luistert en misschien wil joggen naar deze podcast, waarin ik dit keer het gesprek heb met Marijn Mollema. Marijn werkt bij Planbureau Friesland en is daarnaast bijzonder hoogleraar aan de Rijksuniversiteit Grains. We zullen er straks meer over jaren, maar de aanleiding van het gesprek is het boek wat er kwartlien uitgevoerd had. En dat is Zwaaien, Roppen, Springen naar een land wat elke regio telt. Dat is even vrij vertaald van het Nederlands naar het Fries. En dit is de aanleiding dat we maar kwam het gesprek om in Joert. Marijn, bedankt voor die tijd. En dat is mijn naam was in die verhaal. En zoest we eerst die zelf introduceren kennen. En wellicht kunnen we in vogelvlucht dan die boek terugnemen. Ja, graag. Ja, ik ben een Grenzer om Utens. Ik ben ingetrouwd in de provincie Friesland, zowel privé als qua werk. Ik heb 5 jaar voor de Friese Academie gewerkt als onderzoeker. En werk nu ook ruim 5 jaar alweer voor het Planbureau Friesland. Mag namens Planbureau 1 dag in de week aan de Rijksuniversiteit Groningen een leeropdracht vervullen. En die gaat over regionale ontwikkeling, de ontwikkeling van Noord-Nederland. Ja. En dat had resulteerd, die carrière, maar qua onderzoek, resulteert in een boek, was dus vorig jaar uitgebracht hast. Kist dus in eerste instantie meenemen, beschrijft in het boek de regionale bestuurscultuur en de ontwikkeling daarvan al 20 jaar. Zoest dus daarin meenemen kennen wat die ontwikkeling was binnen. Want het is gewoon een hele interessante ontwikkeling om daar vervolgens discussie hoe te beginnen van hoe staan we er op dit moment in. Ja, nee, graag. Het is misschien ook goed om te vertellen waarom het boek geschreven is. Het komt voort uit een soort gefrustreerd, misschien zelfs wel geïrriteerd en boos gevoel over de manier waarop de discussie op een gegeven moment gevoerd werd. Hè. De discussie over de vermeende kloof tussen stad en platteland, de regio en de randstad. Dat is een beeld waar ik me absoluut niet prettig bij voelde. Dus ik voelde echt een noodzaak om dat boek te schrijven en om ook te kijken of we daar een ander beeld voor in de plaats kunnen stellen. Een ander beeld dan de kloof. Maar daarvoor moet je eigenlijk eerst begrijpen waarom dat beeld zo is ontstaan. Dat mensen voelen dat zo, hè? Dat die kloof er is. Dus, want dat denk ik dat het interessante erom is. Ja. Van oké, maar hoe is dat dan in de historie? Hoe is dat in de Oranje 20 hier ontstaan? Ja, nou, kloof gaat over verschil. Hè? Dus stad, land, rijk, regio. En verschil in een land, dat is er altijd. Ook verschil in een provincie, een verschil in een dorp. Dat is er altijd. Maar de vraag is, hoe ga je met dat verschil om? Nou, en na de Tweede Wereldoorlog... ik ben historicus van huis uit, dus ik ga altijd een beetje verder terug in de tijd. Maar na de Tweede Wereldoorlog wilde men de verschillen tussen de delen van Nederland... zoveel mogelijk een beetje uitgummen. Met name als het ging om economie. Dus er waren delen van het land die heel goed ontwikkeld waren, economisch gezien. Veel fabrieken, veel infrastructuur. Maar andere delen van Nederland die daarop achterbleven. Hè, waar nog geen stromend water was, alleen zandwegen, geen fabrieken. Dus die verschillen wilde men uitgummen of in elk geval kleiner maken. Nou, daarvoor is een heel beleid geweest. Hè? Dus plaatsen in Friesland als Heerenveen en Drachten hadden er heel anders uitgezien als er geen regionaal beleid was gevoerd. Waarmee dus ook fabrieken en wegen waren aangelegd. Dus dat heeft ook echt wel effect gehad. Alleen we zijn... nu een heel stuk verder. En dan zou je kunnen zeggen van... Hoe moeten we nu opnieuw omgaan met die verschillen? En zijn die verschillen dan echt zo groot... dat we moeten spreken in termen van een kloof?
Ja, want de beschroest in een boek van was het nou correct onjongs van dat we je dan na de Tweede Wereldoorlog. Er is ergens want er werden dus heel actief beleid voert op het ontwikkelen van de zogenaamde op dat moment achtergestelde regio's. Er is ergens een kentering kwam dat we in de jaren 80 beschroest ik in een boek van toen kwam daar een soort van teleurstelling omdat de economische omstandigheden bleven achter. Daar proef ik wel een stuk van, oké, daar is ik wel een stuk teleurstelling toen ontstond. Ja, er waren op dat moment terug beleid, hele hoge verwachtingen schept voor de toekomst. Ja. En toen bleef dat wat achter. En daar proef ik toch wel een beetje een oorsprong van. Ja. Nou, dat is mooi dat je die vraag stelt, want die tijd is de oorsprong van dat kloofdenken. Het gevoel van mensen dat ze niet meer volledig meetellen, dat zij in Den Haag of zij in de stad het niet goed met je voor hebben, is denk ik in die tijd ontstaan. En je moet dat kun je alleen begrijpen door het enthousiasme en de vreugde van de jaren 50 en 60 als het ware te begrijpen. Hè? Dus de idee van, wij krijgen hier fabrieken, wij krijgen hier wegen, wij krijgen hier ook alles wat een land modern maakt, dat komt ook in onze regio. Dus heel veel aandacht, landelijk gezien. Ja, en dat verandert in de jaren 70 en 80. De jaren 50 en 60, dat was economische hoogtijd. Toen kwamen die fabrieken ook echt. Maar in de jaren 70 en 80 lieten die fabrieken zich niet meer met subsidies naar bijvoorbeeld Heerenveen of Drachten of Sneek sturen. Dus dat beleid was verouderd en werkte niet meer. Nou, toen heeft de regering ook gezegd van we gaan dat beleid dan maar afbouwen en veranderen. En heel veel mensen hebben in de regio's, waaronder Friesland, hebben toen gedacht van zie je wel, wij tellen niet mee. En die werden eigenlijk daar heel erg teleurgesteld over. Dat ze nooit zo modern en welvarend in hun ogen als de rest van Nederland zijn geworden. Ja, ik denk dat deels klopt dat, maar ze zijn daarmee ook blind voor de enorme ontwikkeling die er wel geweest is in de afgelopen 70 jaar. Oké, want dus zij krijgt van de vermeende kloof, want dan komen we dan op dit punt komen we daar te landen. Dus zij van wie een heel prettige stimulans was, toen voelde het wat voelt het beleid verloren. Toch zei ze van ik vind de manier van praten waarop we nou praten over de kloof, de tegenstelling, Randstad platteland, vind ik net prettig, vind ik net helemaal terecht. Terwijl in die boek neemt ik voorbeelden waarin het wel duidelijk blijkt dat er echt wel terjochten tocht wordt op het platteland, de regio's. Van maar er gaat een hele prettige yield naar de Randstad en er gaat een hele prettige aandacht daarheen. En het is deels ook wel terjochten dat we. Ja. Dus wat is dan de reden dat zij maar die kloof die bestaat net of dat vind ik net een prettige manier om te praten. Nou, ik ben heel pragmatisch. Hè? Dus als mensen een kloof ervaren, dan bestaat die. Ja. En dan moet je je ook verdiepen in dat gevoel. En dan is er inderdaad is er een scheve verdeling. Ja. En daar zijn genoeg voorbeelden van te verzinnen. Hè? Als er een keer innovatiegeld verdeeld moet worden, dan gaat het meeste naar de grote steden en naar Eindhoven. Dus dan kun je dat. En daar kun je dan het beeld van de kloof opplakken om dat te begrijpen en daar boos over worden. Maar de vraag is, helpt je dat? Want je gaat in wezen, maak je jezelf een beetje tot een soort slachtoffer. We komen in tegenstellingen te landen dan. Je komt in een tegenstelling en jij staat aan de verkeerde kant van de kloof. En je moet dan dus opboksen tegen zo'n, tegen in wezen een soort negatief beeld. Ja. Dus En dat stoort me. En daar moeten we voor oppassen dat we die kloof niet gaan cultiveren. Want het helpt ons niet verder. Nee. Als een pragmatisch persoon zeg ik van probeer, als het ware die kloof te overbruggen. Probeer eigenlijk ook kritisch naar jezelf te kijken. Want het enige wat je kunt veranderen is jezelf. Om ervoor te zorgen dat zaken wat rechtvaardiger gaan. En dat je wat meer gezien wordt door de rest van het land.
Ja, want de omschrijft in die boek wel duidelijk van... oké, er zijn wel redenen waarom de meesten het gevoel hebben... dat ze inderdaad achtersteld worden of hun gebied achtersteld worden. En doe soms ook wel een aantal onderdelen van oplossingen op. Dat is ook de reden waarom als die een boek schreeuwen hast... heb ik begrepen van oké, maar en dan no... dus zoals dus daar zien mij kennen van wat ben die onderdelen dan van de oplossing dat de meesten zich minder dus rechtvaardigheid, wat meer rechtvaardig omgaan, met vraagstukken meer van onderop de ideeën naar boven te brengen. Kist dus daar zien mij maar was toen in een boek tot welke conclusies als toen kwam best van wat we u nou te doen zit. Ja. Nou, allereerst denk ik dat het belangrijk is om af te stappen van dat slachtoffergevoel. En dat doe je door, denk ik, te erkennen dat beleid, politiek, regionale politiek, ons de afgelopen 70 jaar heel veel gebracht heeft. Wij in Friesland hebben goede snelwegen, we hebben goede centra van werkgelegenheid. En dat was allemaal minder geweest als de politiek, als het Rijk niet had gezegd... wij gaan in Friesland investeren. Dus daar een beetje een soort herwaardering is denk ik heel goed. Een tweede ding wat belangrijk is dat we ontwikkeling als het ware wat breder gaan zien, gaan definiëren. Want als je ontwikkeling puur bekijkt vanuit een economische bril... ja, dan is altijd iemand anders in Nederland beter. En dan is het misschien ook vaak zo, als je kijkt naar werkgelegenheid... of naar economische groei, dat Friesland vaak onderaan bungelt... samen met Groningen en Drenthe overigens. En dan ben je dus altijd het slechtste jongetje van de klas. Maar als je nou eens ontwikkeling wat breder gaat zien... en ook kijkt naar hoe mensen wonen, hoe mensen zich voelen in hun buurt... hoe mensen met elkaar omgaan... dan heeft Friesland ontzettend veel te bieden. En dan word je van het slechtste jongetje van de klas... misschien juist wel de beste. Ja, want daar wil ik wel even op inhekje. Want dat is ook een onderdeel, wat ik goed begrepen heb van die onderzoek was dorst. En wat je bij Planbureau Friesland ook onderzoekje. Er is op een gegeven moment bij hem kwam mij een onderzoek naar de Frieske paradox. Ja. Zoals dat even kwart introduceren kunnen, want dat rekkert je wel om. En dat absoluut, is tegenstelling minder economisch, dus economisch. Ja. Inderdaad, leger op de ladder, maar toch gelukkiger. Ja, om het even plat te zeggen. Precies, dat raakt hier 1 op 1 met het Planbureau Friesland. Hebben we op een gegeven moment een hele bak cijfers. En dan denk ik, wat doen we hier nou mee? Als we die bak cijfers over de mensen uitstorten, dan heeft het helemaal geen effect. Dus welke interpretatie moeten we er nou aan geven? Nou, en dan tekent zich daar een patroon af. Dus als je de cijfers van Friesland gaat vergelijken met de cijfers van de rest van Nederland, dan zie je dus inderdaad dat het, als het gaat om het aantal banen en de economische groei en de winst die gemaakt wordt, dat je daar onderaan hangt, vergelijken met andere provincies. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar zoiets als welzijn en de mate waarin mensen geluk ervaren, of het aantal vrijwilligers, al dat soort meer sociale, misschien ook culturele factoren, dan doet Friesland het juist hartstikke goed. En zijn het de meest gelukkige mensen in Nederland. En dat is een beetje paradoxaal. Hè? Want je zou zeggen, als je armer bent, dan ben je ook minder gelukkig. Maar het tegenovergestelde is waar. En daarom spreek ik van de Friese paradox. Die heel goed is waargenomen. Dus heel veel kranten en heel veel andere mensen hebben daarover gesproken. En dat is hartstikke mooi, want dat maakt onderdeel uit van een soort zelfbewustwordingsproces wat Friesland denk ik nodig heeft. Dus nog gewoon aan kennen wat daaruit komt uit die onderzoeken, wat dan maakt het dat de meesten in Friesland, ondanks dus die economisch slechtere situatie, gelukkiger binnen. Want volgens mij binnen toch wel een aantal aspecten duidelijk naar voren kwam die het meest onjouwen. Van veiligheid, ruimte, rust. Ik sta nog wat van zeggen?
Als onderzoeker moet ik een onderscheid maken tussen veronderstellingen, hypothesen en de echt vastgestelde kennis en feiten. Dat laatste hebben we helaas nog niet kunnen doen. Je kunt je ook afvragen of dat voor het planbureau is. Hè. Misschien meer voor de universiteit om die Frieske paradox echt te verklaren. Maar wij zijn zelf ook onderzoekers, dus we hebben natuurlijk wel daarover nagedacht. Van wat maakt nou... We hebben zelf ook mensen in Friesland zelf uitgenodigd om ons te helpen die Friese paradox te verklaren. Nou, en dan kom je op een aantal zaken. Dus het gevoel van ergens thuis horen. De meerskip. De meerskip, de manier waarop je communiceert met de meerskip, hè, de Friese taal, de Friese cultuur. Dat geeft mensen een heel erg goed en tevreden gevoel. Maar er is ook nog iets anders. En dat is dat Friesland een provincie is met gemiddeld weinig tegenstellingen. Hè? Dus het verschil tussen arm en rijk bijvoorbeeld is niet zo heel erg groot. We zijn een redelijk egalitaire provincie. En waar weinig verschil is ook weinig haat en nijd, zou je kunnen zeggen. Ja. Dus dat is ook een... maar goed, ik moet erbij zeggen, het zijn nog maar hypothesen. Ja. Maar wat en volgens mij dus dat ik aan het eind van die boek is dat echt wel een belangrijk onderwerp om toch dat als uitgangspunt te nemen van oké, maar hoe kunnen we nou machinaal verder? Dit is wel een belangrijk aspect om in achterholen te horen van oké, maar er zijn dus bepaalde factoren om naar de toekomst een verhaal te maken, werden we misschien wat meer rekening mee horen moeten, omdat die casus Friesland, die jou dus toch om van oké, net alleen nog economisch, maar ook naar die andere aspecten. Dus hoe zorgen we ervoor dat, en misschien de tektrolhoeken naar bijvoorbeeld de provincie Grens, andere provincies, hoe zorgen we ervoor dat het dan toch belangrijk wordt? Het is nou nog hypothetisch, maar die onderdeel, die de meesten dan gelukkig maatje, dat die wat hoger op de agenda misschien komen te staan. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat we weten wat wij willen in Friesland. Wat wil Friesland? En dan gebruik ik het woord Friesland, maar ja, ik denk dat we ook heel voorzichtig moeten zijn met onze taal. Als wij zeggen heel Friesland, zijn er niet zoveel verschillen in onze provincie waar je ook rekening mee moet houden. Als je het hebt bijvoorbeeld over een krimpregio of je hebt het over een kloof tussen platteland, wat voor begrippen gebruik je dan? En helpen die begrippen ons? Ik geloof dus dat je heel goed moet kijken naar wat er nodig is en dat je daar veel meer verschil in moet maken, ook binnen de provincie Friesland. Hè. Zeg maar, het zuidwesten is iets anders dan het noordoosten. Dus daar begint het mee, dat je inzicht krijgt in datgene wat jouw gebied, en dan spreek ik liever van gebied als de hele provincie, wat jouw gebied mooi en bijzonder maakt. En wat je daarin wil behouden. Want wat is die dat gebied krimpregio? Wat is die bezwaar ten gebied zat te nemen? Dus is het in die boek over een self-fulfilling prophecy. Het is een regio is zoveel meer dan een demografische krimpregio. Want daar hebben we het wel heel lang over, hè? Van dat gebied is een krimpregio. En, maar doe juist heel duidelijk om van dat is wel bepaalde negatieve taalgebruik en wie maakt eigenlijk een overhaal daarvoor. En het is ook van, is dat de meest bepalende factor voor je regio, dat je bevolking krimpt? En er is misschien krimp. Hè? We zien de laatste jaren dat het ook wel weer wat meevalt trouwens. Ja. Maar als je echt de wetenschappelijke prognoses zou volgen, gaan we echt krimpen. En heel Friesland, zonder uitzondering. Maar is dat dan waar je je regio aan wil laten? De manier waarop je je regio wil presenteren. Een regio is zoveel meer dan dat fenomeen van krimp. Ja, en je zult dus je bril moeten oppoetsen van wat is deze regio? Hoe ziet de economie eruit? Hoe gaan de mensen met elkaar om? Wat zijn de landschappelijke kwaliteiten? En wat vinden we belangrijk om te behouden?
en wat vinden we belangrijk om door te ontwikkelen. En daarvan is dan weer teruggriepen naar wat je onderzoek je met die Frieske paradox. Maar wat ben dan die aspecten met de meesten gelukkig van worden en hoe kunnen we dat dan behoren? Ja. Ik wil even benieuwd naar een concreet voorbeeld wat op dit moment wordt speelt richting toekomst. Bijvoorbeeld de Lelyline, de online-list van de Lelyline. Als daar dan naar sjoest, dat is vooral vanuit economisch oogpunten wordt het wordt het promoot van dat brengt toch meer welvaart, maar zeg maar meer koppelen aan wenningbouw. Ik vraag me dan even af, dan waarom grieps naar binnen dan de hypothetische aspecten, maar werd die brede welvaart uit besteed. Hoe is dat dan positief of negatief de gevolgen bezien van als naar rust, ruimte, veiligheid, egalitaire provincie. Als het in dat lucht besjost, bin dat dan wel verstandige beslissingen om te nemen. Wat zijn de gevolgen daarvoor van zo'n provincie als Friesland en misschien wel Grijs? En als dat in het lucht besjost van net alleen maar economisch gewin, maar ook brede welvaart. Ik denk dat dat een van de discussies is die het op dit moment wel belangrijk is. Hoe just er daar naar zo'n concreet voorbeeld? Ja, de Lelylijn-discussie is een hele interessante discussie. Die de laatste 15 jaar ook veel beter gevoerd wordt. Hè. Eerst was het alleen maar hameren op het aanbeeld van de economische ontwikkeling. Nou, en dat er nu andere geluiden komen in het debat van ja, maar ho even, willen we die economische ontwikkeling dan wel? En waar willen we die dan? En gaat dat niet ten koste van andere dingen, hè? Zoals ons mooie landschap? Dat is denk ik winst voor de discussie, want je gaat dan eerlijker kijken naar, ja, als je het een krijgt, gaat dat misschien ten koste van het andere. Waar we denk ik nog niet zo goed zijn in zijn, is om deze discussie ook meer te voeren per regio. We doen het net alsof het voor heel Friesland of voor heel Noord-Nederland. Maar je zou, zeg maar, als hij komt, dan komt hij wellicht via, dan komt hij bij Drachten, onze provincie, binnen, en dan gaat hij via Heerenveen, de provincie uit. Nou ja, dan zou je misschien daar op dat gebied zou je kunnen kijken van, nou ja, hoe kunnen we dat ding, als hij komt, zo goed mogelijk landschappelijk inpassen? En hoe kunnen we ook onze woningbouwopgave daaraan relateren? En hoe kunnen we er ook voor zorgen dat het noorden van Friesland dan ook de boot niet mist? Hè? Dat hij ook een goede aantakking vindt op die Lelylijn. Nou ja, dan krijg je dus inderdaad weer hetzelfde de vragen van de grote regio's, of de regio's Drachten, die het nou al economisch sterker binnen, ja, die krijgen dan meer impulsen dan de wat afgelegener gebieden. En dan kom je weer in hetzelfde tegenstelling van is het dan voor de regio's en van meer platteland, is dat dan wel is het voor die gebieden waar we bevorderlijk of kunnen we het een betere orenstimulansen van? Ja, maar dan kom je dus weer op het fenomeen van verschillen. Hè. Er zullen altijd verschillen zijn in heel Nederland, in Friesland. En de vraag is, hoe ga je daarmee om? En kun je het verschil ook positief aanwenden? Als je in een wat groter gebied gaat kijken, zeg van nou, daar doen we de woningen en daar doen we het mooie landschap en het dorpse leven. En samen hebben we alles. We hebben stad, we hebben platteland, we hebben werk, we hebben natuur. Als je puur kijkt naar één gemeente of één dorp, ja, dan mis je heel veel dingen. Maar als je het in een wat groter geheel beziet, heb je alles. En mensen die kunnen kiezen. Als jij heel graag in een dorp woont, nou ja, dan ga je, als je liever van de stad houdt, dan kan dat ook in Friesland. Dus ik denk dat we wat dat betreft iets breder moeten denken. Ja. Wat is in eigen ervaring? Er is een rede lijn door een boek parallel aan het onderzoek was beschreven. Er parallel een verhaal van die eigen persoonlijke ervaringen. Heel persoonlijk op bepaalde momenten. De besef, zowel platteland als stad haast ervaring mee. Wat voor invloed had dat gewoon op die onderzoek, op die carrière? Hoe staan de dingen just? Want het komt wel heel erg terug van er binnen heel erg grote tegenstellingen. En
haast toch beide wel ervaren. Ja. Had wel Het een boek- rol spelen, had ik het Ja. in. Nou, het boek is ook een beetje een oefening om op een andere manier te schrijven. Niet meer alleen maar puur wetenschappelijk, maar ook daar een wat andere verhaallijn in te brengen. En in dit geval heb ik gekozen voor inderdaad een biografische verhaallijn. En dan zijn er eigenlijk 2 aspecten die in het boek doorklinken. Is dat mijn moeder uit Amsterdam komt en mijn vader uit Oost-Groningen. En dat ik, de stad en het platteland als het ware zitten allebei in mij. En dat het dus niet zo zwart-wit is. En ik denk dat dat voor heel veel mensen zo is. Hè? Dat ze ouders hebben, de ene die uit verschillende plekken komen. En die plekken die werken door in jouw persoon. En dat ik die kloof niet zo scherp wil zien en daar andere beelden tegenover staan, heeft daarmee te maken. En het tweede aspect is dat ik probeer een soort overeenkomst of een soort analogie te maken tussen de ontwikkeling van een persoon of een familie en de ontwikkeling van een gebied. Dus dat heb ik gedaan door te beschrijven hoe mijn vader eigenlijk wat minder sociaal en cultureel begeleid werd in zijn leven. En dat hem dat heel veel invloed heeft gehad op zijn leven. Nou, eigenlijk is de ontwikkeling van een gebied begint eigenlijk ook bij iets sociaals, iets cultureels, iets tussen de mensen. En als je dus als tussen de mensen een heel negatief gevoel heerst, een heel, ook misschien een beetje cultureel armoedig gevoel, dan helpt ze dat ook niet in hun ontwikkeling. Dus ontwikkeling begint niet bij economie en banen. Het begint bij iets wat tussen de mensen, iets sociaals, iets cultureels. Ja, en wat dan parallel rent in die boek is dus dat er toch de oorsprong ik bied collectief het onvrede en de boosheid toch wel een hele grote teleurstelling dat ten oorsprong leidt. Ja. En dan komen we we hebben allemaal het begin van dus toch teleurstelling in het toekomstbeeld wat schetst is. Ja. En doe juist dus duidelijk om van we moeten dus nou weer een naar toekomstbeeld waarin het die boosheid dat we kwijtraadje kennen. Ja. En dan dacht we bloeien het zitten mij van hoe doet dat dan? Dat mensen toch het gevoel hadden dat ze mij praten kennen, dat ze mij doen kennen. Ja. Is het kist daar nog een beetje op ingaan aan het eind van het boek juist ook om van misschien moeten we toch wat meer van onderop organiseren. Ja. Er had er toch wel bepaalde beelden bij. Want dat doet toch een opgave. Hoe geven we nou verder en hoe krijgen we dan het gevoel van de mensen dat die toch invloed kennen op hun omgeving. En dat het net alleen vanuit Den Haag, vanuit grote Europese verbanden organiseren is. Want als bloeien, dan komt er net een nieuw verhaal en dan bloei je in die frustratie en dus precies. teleurstelling. Ja. Nou, allereerst denk ik dat één nieuw groot verhaal waarin iedereen zich prettig voelt en enthousiast van wordt, dat er niet meer in zit. Daar is onze samenleving gewoon te complex voor. Dus in de jaren 50, 60 kon je nog zeggen, we krijgen allemaal fabrieken, allemaal goede snelwegen, we gaan allemaal op vooruit. Ja, dat is in de 21ste eeuw niet meer zo. En dat biedt ook veel mogelijkheden om ontwikkeling en toekomstbeelden dichter bij de mensen te brengen. Want die oude beelden van de 20e eeuw, die waren allemaal van bovenaf opgelegd. Hè? Door de nationale regering bijvoorbeeld, die zei van en wij gaan het land zo op die manier industrialiseren. Daar zijn natuurlijk ook heel veel mensen dan die het dan opgelegd krijgen. Ja. Dus ik zou zeggen, in de 21ste eeuw, de grote verhalen zijn niet meer. Het valt uiteen, het liefste in wat kleinere verhalen die voor Friesland gelden. Of misschien hebben we per regio wel een toekomstverhaal. En dan denk ik dat je aan de mensen zou moeten
veel dichter op de mensen. Van wat vinden jullie nou belangrijk? Wat is voor jullie brede welvaart? Waaruit moet dat bestaan? En kunnen wij met al die verschillende stemmen, kunnen we daar dan een toekomstplan of een toekomstvisie op maken? Hoe doe je hem dat vanuit Planbureau Friesland concreet? Ik is er wat toe zeggen, want ik de jocht al in jaren interviews om van dat de planbureaus, er zijn meerdere planbureaus terug Nederland, dat die daar een belangrijke rol in spelen kunnen. Wat is de rol van het Planbureau Friesland daarin? En hoe kom je hem bij de meesten? Hoe vertaal je hem? Want dat is toch wel een van je rollen. Weet je mij van oké, maar je hebt die tentakels. Dus hij is van, nou, wie kan daar een belangrijke rol in spelen? Maar hoe doe je hem concreet? Hoe weet je hem wat er speelt? Ja, er zit iets wat we al kunnen, wil ik iets over vertellen. En ik wil iets vertellen over een ambitie. Dus wat we al kunnen is bijvoorbeeld goed vragen aan de Friese burgers. Goh, wat vindt u van dit, wat vindt u van dat? We hebben een panel, daar zijn 7000 Friese lid van, 1% van de bevolking. En een goede dwarsdoorsnede. Dus daarmee krijgen we heel veel kennis over wat er leeft. Wij maken monitoren voor heel Friesland, maar ook voor de regio's, Noordoost, Zuidoost, Zuidwest. En die monitoren geven een beeld van de brede welvaart in je gemeente, in je regio, in onze provincie. Dus het gaat dan om hoeveel vrijwilligerswerk mensen doen, hoe mensen zich voelen, of ze zich gelukkig voelen, hoeveel banen er zijn, hoe de zorg georganiseerd. Nou, allemaal heel breed. En dat is een spiegel. Een spiegel voor die lokale samenlevingen of die regionale samenlevingen van de provincie, om te kijken van, waar staan we nu? Dus dat kunnen we redelijk goed. Wat we graag zouden willen, maar dat zijn we ook heel erg afhankelijk van andere mensen, is om daar veel meer de boer mee op te gaan en veel meer het gesprek over te organiseren. En om die spiegel ook echt voor te houden, zeggen van oké, en wat zijn nu onze krachten en wat belemmert ons soms ook? En om dan, de volgende stap is dan, kun je dat dan gebruiken om een realistisch plan te maken voor... Ja, want als het bijvoorbeeld naar de oranje verkiezingen, lokaal en landelijk shows, dan is het nog steeds weer een prutte anti-establishment stemt. Dus dat denk ik van, we slag je er nog net goed genoeg in om het hele sentiment blijkbaar bij de politiek te krijgen. Terwijl je hem toch wel heel duidelijk... dus hij is van, wie kunnen toch echt wel goed peilen onder de bevolking, hoe het zit. Wie komen maar bepaalde hypotheses op dit moment, wie door de onderzoek naar. Ja. Ik denk dat het hele belangrijke aspect minnen van brede welvaart. Nou, dit en dit en dit zijn belangrijke punten om naar te zien. En toch lukt het dus blijkbaar net. Nee. Om die mensen die het nog steeds het gevoel hebben van, dat wordt net nu eens luisteren, om die in beeld te brengen. Dus er mag toch nog meer gebeuren. Ja. Is het vanuit de Jong Friese Gemeenschap is ook een van onze speerpunten is wie willen zien hoe krijgen we meer autonomie in de provincie. Ik denk dat het echt voor andere provincies geldt. Is dat kan dat een onderdeel wezen van een naai verhaal? Ik denk dat het toch wel belangrijk is dat mensen echt individueel en misschien echt collectief, hoe krijgen we meer gevoel dat we autonoom zijn, dat we onze eigen regio dingen beslissen kunnen. Nee. Wat de Belgen zeggen, die hebben het woord denkpiste. Dus dat is een soort woord dat zegt van, dat is een goede, dat is een richting waarin je kunt denken. Ja. En ik vind de denkpiste van meer autonomie vind ik heel erg interessant. Omdat ik dus niet meer geloof in die grote nationale, Europese, internationale ontwikkelingsverhalen. Nee. Maar meer geloof in lokaal, regionaal gewortelde, gedragen verhalen van dit zijn wij en dit willen we. Ik moet daar wel een kanttekening bij plaatsen. Er zijn natuurlijk grote problemen, opgaven. Noem migratie, noem klimaatverandering.
noem duurzame energiebronnen die we Je zoeken. zult altijd samenwerken, Matte. Daar heb je Nederland voor nodig, daar heb je Europa voor nodig, daar heb je misschien wel de VN voor nodig. Hè? Dus autonomie, zelfbewustzijn, maar wel in een open houding naar hoe we ook mondiale problemen met elkaar oplossen. Is dit die roots uit het platteland, grens die daarin terugspreken? Want ik denk dat het wel verfrissend is om op die manier wel lokaler te denken en lietser, kleinskaliger. In die boek is ik een van de grote voorbeelden het gaswinningsgebied in Greens. Is dat toch iets wat misschien van dichtbij mij maken haast? Platteland, Greens, de gaswinning, dat is meer, dat is hetzelfde, meer gevoel bij haast, hoe belangrijk dat het is, dat lokale, dat er mensen binnen die zich prettig vielen op gewoon in een locatie, die net zo globalistisch instelt binnen, misschien. Is dat iets, is dat in een voordeel in dit opzicht, en dat is dus de ervaring maar haast, net nog maar. Ja, ik denk het, maar kijk, er zijn verschillen tussen Groningen en Friesland. Hè, die kun je uitvergroten als je zou willen. Maar er zijn ook overeenkomsten. En een van de overeenkomsten is toch ook wel de warsheid van dwang. En van, je moet iets. Nou, dan gaan bij veel Friesen, maar ook bij veel Groningers gaan al de haren overeind staan. Nee, ik moet niks. Ik wil dat zelf. Ik wil zelf tot die conclusie komen als ik iets wil. Dus dat zit ook wel heel duidelijk in mij. Is dat te weinig om die heen in de bestuurscultuur? Ik ben wat hoger opgeleid, universitair niveau. Er is ook minder, bijvoorbeeld Tweede Kamer is wel een heel duidelijk voorbeeld dat er heel weinig mensen uit de regio zitting ha. Is dat iets wat de West indien beleef in die eigen werkomgeving en bist u daar uniek in? Just het te weinig? Dat er misschien een roots hebben, veel in mijn regio platteland? Nou, kijk, ik werk natuurlijk voor een Fries instituut. Dus daar heb ik allemaal wel geestverwanten. Maar in de bredere universiteit is men natuurlijk ook wel heel erg internationaal georiënteerd. Ja. Maar ik vind juist ook de combinatie zo mooi. Hè? Dus ik geloof de Campus Friesland had zo'n mooie sprook van... Global challenges, local solutions. Hè? Dat je in lokaal, doordat mensen elkaar kennen, doordat mensen ook een gezamenlijke cultuur ervaren, daardoor beter kunnen samenwerken, dat zij bij kunnen dragen, dat we vanuit de regio kunnen bijdragen aan allerlei mondiale uitdagingen. En dat je jezelf dus niet opsluit. En alleen maar naar binnen gericht bent, maar dat je ook je eigen regionale kracht als het ware gebruikt, zodat anderen er ook van kunnen profiteren. Ja. En dat vind je in Groningen en Friesland wel terug, denk ik. Ook wel dat duale. Maar ook wel, en dat is wat je dan, denk ik, als randstedelijk misschien een beetje tegen je hebt, is dat je dan denkt dat jij het centrum van de wereld bent. En dat jouw werkelijkheid, zeg maar, ook de werkelijkheid is van de ander. Ja. Nou, wij weten in de regio beter dat er heel veel verschillen zijn en heel veel verschillende denkwerelden. Ja, nou ja, dat is eigenlijk wel tegengesteld om wat er dan inderdaad, hoe het er dan uit jong wordt. Misschien wel vanuit het randstedelijke, we willen net de bot wel die kloven stimuleren. Maar oké, maar wie binnen dus vooruitstrevend, innovatief, progressief, globalistisch. En ja, dat er toch echt wel zijn aan de andere kant het jong worden maar van maar in die provincies weten we dus wel, de Frieske paradox, weten we dus wel
Ja. dat er oordingen belangrijk zijn. Ja, zeker. Nou, en we hebben ook in Nederland een enorme gewestelijke traditie. Nederland is in wezen nog steeds een republiek van verschillende gewesten. We hebben het 1,5 eeuw gehad van heel natievorming en één groot sterk Nederland en zo. Maar je ziet nu weer de laatste 30, 40 jaar toch weer een kentering van dat hele nationale verhaal. Dat is toch, dat wringt ook op heel veel manieren. En daardoor ontstaat er weer meer ruimte voor streektalen, voor de Friese taal, voor regionale eigenheid. Dus we omarmen veel meer het verschil in Nederland. En ik denk dat we wat dat betreft in een mooie tijd leven. Ja, dus dat we nou toch dat er toch wel weer zoen wordt van maar dat had heel pretty rijkdom en juist kracht. Ja, en het betekent ook veel voor het dagelijks leven van mensen. Het heeft eigenlijk met je ontwikkelingen, met je brede welvaart te maken. Dat je die lokale verbondenheid hebt, dat je een cultuur hebt en een taal waar je trots op bent. Nou ja, dat is natuurlijk in Friesland is het natuurlijk heel duidelijk. Was krijgt de onjongens van dat jou de meesten dus blijkbaar ook on dat het onderdeel is van een brede welvaart van die taal en die cultuur, meenskap, gevoel. Dan kom je ook weer bij het individu dat de meesten toch sterke identiteit dat toch wel belangrijk is. Zeker. En dat je dat juist, want dat is natuurlijk de oranje die het had dat ook wel eens negatief. Pensioen dat had ik positieve aspecten. Ik werd dat duale van dat je dus de positieve kant uitmatten en dat het toch belangrijk is dat je het net uit moet kennen. Even weer waarom te komen op dit concrete verhaal. Ja. Ik vind het toch wel heel mooi van, dus toen dat dan India's de ervaring met platteland, stad, zoals vanuit het autonome, dat zorg ik wel als waarom had dat een belangrijk aspect voor de brede welvaart wezen in de toekomst. Hoe is het dan ook concreet? Misschien ook wat de meesten zelf doen kennen, dus zij zelf, met altijd begint bij diezelf, begint bij die individu. Hoe is dat concreet? Wat zijn die plannen? Maar binnen onder andere de Fries Planbureau. Wat zijn de concrete zaken dat je omwerken? Hoe we je de toekomst in kennen met dat naaie verhaal en het positieve vanuit die lokale regio's? Nou, wat het planbureau wil doen, is samen met heel veel andere organisaties en ook gewoon de inwoners toch werken aan een soort plan, een soort visie op Friesland. Van waar staan we nu, wat houdt ons tegen en waar willen we naartoe? En dat plan, dat kan gevoed worden door kennis. Maar het is niet zo dat experts dat plan moeten maken. Nee, de kennis is meer een soort hulpmiddel om met elkaar een realistisch plan te maken. Dus daarin willen we als Planbureau Friesland werken. En wat meer persoonlijk, niet helemaal, want bij het planbureau maken we dus ook een regionale monitoring voor Noordoost, Zuidoost, Noordwest. En in die richting geloof ik zelf heel erg. Is dat je dus met de gemeenten onderling gaat samenwerken om zeg maar wonen, werken, recreatie, landschap, natuur, in de juiste balans, in de juiste verhouding te brengen. Individuele gemeentes zijn daarvoor te klein. Je moet het wat breder bekijken, maar niet te breed. In Friesland zelf zijn we alweer zoveel verschillen dat de schaal op Friesland zelf is eigenlijk wat te klein. Dus ga regionaal onderscheid maken. Dus de gemeentes zelf die bent te lieds, ondanks fusie, dat de gemeenten steeds groter worden binnen de oranje jaren. Denk je van dat die schaal dus als te lieds is op gemeentelijk niveau? Nou, dit zijn niet voor alles. Hè. Voor een aantal zaken is dat prima. En mooi zou houden. En ik zou ook niet pleiten voor fusie. Maar er zijn veel opgaven die een regionaal karakter hebben. Ja. Laten we zeggen, een woningmarkt. Dat is geen dorpsmarkt. Ook geen lokale markt. Het is meer een regionale markt. Je woont in de ene gemeente en je werkt in de andere. En dat is prima.
Of laten we zeggen, zoiets als de kwaliteit van het landschap en de landbouw meer in balans brengen met de natuur. Ja, dat gaat om grondsoorten en om hoe het water zich gedraagt. En dat houdt niet bij de gemeentegrens op. Dus daar moet je wat meer een regionale visie op ontwikkelen. Misschien voer voor een volgend boek. Om het concreet te maken voor de mensen, voor het individu. Mm-hmm. Wat zijn de dingen die we als individu nou, wat is te dwars zit voor het naaie verhaal en voor de... Ja. Nou, die brede kijk op ontwikkeling, dat is denk ik een opdracht voor de 21e eeuw die heel mooi schaalbaar is. Hè? Je kan zeggen, nou, de brede welvaart, dus die brede ontwikkeling, brede welvaart. Wat is de brede welvaart van Nederland? Wat is de brede welvaart van Friesland? Maar ook, wat is voor jou zelf brede welvaart? En dat kan voor ieder persoon weer anders zijn. Het mooie aan het begrip is dat er ook thema's aan hangen. Thema's als welzijn, gezondheid, werk... opleiding, cultuur, en zo sociale samenhang, veiligheid. Ik kan nog wel even doorgaan. En je kunt het niet allemaal in dezelfde mate hebben. En dat hoeft ook niet, want elk persoon is ook weer anders. Maar wat is dan voor jou belangrijk? En kun je daar je plek bij uitkiezen? Hè? Vind je sociale samenhang, verenigingsleven, cultuur, taal zo belangrijk dat je graag in je eigen dorp wil blijven wonen en daar later dan ook een rol wil spelen in het voortbestaan van dat dorp? Dan is dat hartstikke mooi. Maar misschien wil je wel, ga je wel meer voor andere thema's en dan, dat je dan in Leeuwarden of buiten de provincie ook goed. Hè? Maar dat mensen zich daar meer bewust van worden. Ja. Nog even weer terugkomend op die boek en op die persoonlijke verhaal daarin. Binnenplan voor een volgend boek. De ben ik eerst wel even benijd naar. Ja, ik zou heel graag, ben een beetje begonnen, maar ik heb te weinig tijd. Ik zou heel graag tijd willen maken voor een boek over... dat moet gaan over het platteland. En eigenlijk, ook dat die term dus ook dat het dus ook het is eigenlijk een verkeerde term is, dat je eigenlijk moet spreken van plattelanden. En dat het platteland ook weer bestaat uit allerlei gebieden die hun eigen geschiedenis hebben en ook hun eigen toekomst zouden kunnen maken. En in wezen is dat al aan de gang. Want in Friesland zijn heel veel gebieden met een gebiedsgerichte aanpak. Dat is dan een beleidsterm. Maar daar wordt eigenlijk al een beetje gewerkt volgens het principe. En het mooie daarvan is dat je bewoners en inwoners dus ook veel meer een stem geeft in het proces van wie zijn we en waar willen we naartoe. Dus dat zou ik wel eens wel wat nader willen onderzoeken en daar misschien een verhaal over maken. Ja, en dan begint dat dan ook weer bij West. In dit boek begon het eigenlijk een persoonlijke verhaal. Maar het verhaal van Paken, met een fietsenwinkel hier, ik het goed begrepen maar in Blijham in het oosten van Groningen, zo is onder Winschoten. Daar bist u opgegroeid? Nee hoor, ik ben zelf in Leek en in Rode opgegroeid. Dus dat zijn wat meer forense dorpen. Maar ik denk, kijk, ieder boek, alles wat je schrijft, gaat uiteindelijk ook heel erg over jezelf. En dat is natuurlijk de keuze van, ga je dat heel nadrukkelijk erin brengen? Nou, met dit boek heb ik dat wel gedaan. Maar du hast wel ervaring, dus die Paken Beppe die kwamen er dan bij. En dan was dat ze mooi omschreeuwd van, die fietsenwinkel die in Paken daar hier. Dus omschreeuwt dat wel heel beeldend, van dat wie een hele oren, een hele... bijzondere sfeer en een bijzondere omgeving. Ja, nee, zeker. En daar, dus dat is een gevoel wat denk ik uiteindelijk heel erg bepalend is geweest voor mijn carrière. Ik ben zo geïnteresseerd in regio's en wat regio's eigen en verschillend maakt. Maar dat gevoel van, een wereld van jouw opa en oma en waar jouw vader dan ook is opgegroeid, die zo totaal verschillend is van wat jij gewend bent. Ze praten er anders, ze doen er anders.
En dat doorgronden, dat begrijpen, dat is wat ik leuk vind. Safie wist, er mag nog verder doorgrond worden dus. Ja, daar heb ik de komende leven nog wel Ja, maar voor het is oors. Ik had diezelfde ervaring dan binnen Friesland. Maar platteland opgroeien. Dan wist toen dan net op platteland opgroeien. Maar vol ervaring met pakken met bederen. Ja, het is oors. In Friesland is dan een heel duidelijk taal. Greens natuurlijk ook. Ik neem het altijd plat Grunnings, maar wie in Paken praten plat Grunnings? Jazeker, ja. Fantastisch, ja. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat we nog een keer weer een gesprek gaan kennen op het moment dat er alweer een volgend boek is. Maar ik had er orenontwikkelingen tussendoor binnen. Dan zoek ik heel graag daar weer eens op zo'n interessante manier op terug praten willen. Ik wil je in ieder geval eerst bedanken voor de informatie en dan hoop ik tot een volgende keer. Ja, leuk, dankjewel. Het was een leuk gesprek. Dankjewel.